heel veel liefhebbers die toch nog veel spullen in de kast hebben. En bij oude fietsenzaken waar nieuwe oude voorraad weer tevoorschijn komt. En dan kom je dit tegen. Ja, op rommelmarkten en ja, gewoon via relaties die ik heb met vrienden die ook oude fietsen hebben. Deze remmen zijn van een speciale serie van Kampa. Uitgegeven voor de 50-jarige groep, dus het is heel speciaal. Hier is ook al een onderdelenmarkt. Maar als je in het buitenland komt, dan zijn ze 10, 15 keer zo groot. En daar is alles nog te verkrijgen. Dus in Italië is het mega groot een onderdelenmarkt. Dus als je daar 1 keer in de zoveel tijd heen gaat, dan kan dat. En dan kan de liefhebber daar dus ook op fietsen. En die wielerliefhebbers heb je in alle soorten en maten. Klein en groot. Je moet wel een beetje zoeken naar hetgene wat je past. Ik ben niet de fietslengte, ik heb ook niet het fietspostuur, dus ik heb het grootste maatje wat er is. Uit binnen- en buitenland. The weather is sunny like in Italy. I mean, I'm not coming back anymore. But no, don't cry, mama, don't cry. Non fai così, ciao. En de een is iets bekender dan de ander. Ja, mooie spullen, kijk die Campiolo spullen uit die tijd hier zo. Ja, dat is in de tijd dat ik ging fietsen natuurlijk. Hè. Dus dat is allemaal mooi om te zien. En, ik heb er zelf ook nog wel heel wat spullen thuis. Alleen, je moet vooruit. Ik ben ook een beetje aan het opruimen thuis. Als je minder ruimte krijgt. En denk je, wat moet ik ermee? Maar ja, je kan het ook niet weggooien. Dus... Bewaren dus en er een ander blij mee maken. Daar is hier iedereen het over eens. Ja, gelukkig dat er nog veel mensen zijn die op allerlei gebieden de dingen van vroeger, die met veel liefde en plezier ontworpen en gemaakt zijn, ook ambachtelijke dingen, dat dan nog gewoon onder de mensen blijft. En dat misschien in de toekomst mensen daar nog meer de waarde van inzien en denken van goh, dat gaan we nog weer opnieuw zo maken. Gewoon een oude stalen fiets die onverwoestbaar is.